Hallo kijkers van Shine Sprites. Het is tijd voor de behind the scenes van de 60 uur marathon. En Sandring is naast mij. That's me? Ja. Oh, ik heb er zo zin in. De game wordt zo vet. Ik heb er echt heel veel zin in. Nando en Paddy komen ook zo. Ze zijn nog niet. Ik ben eigenlijk van traag. Ja, ze zijn zeker traag. Ik ga ervoor zorgen dat jullie behind the scenes wat beelden krijgen. We hebben zo'n hele mooie Shine Sprites hoodie aan. En ja, we gaan 60 uur live. Ik ben echt heel erg benieuwd hoe dit gaat zijn. Maar ik heb er heel veel zin in. Ik heb vooral heel veel zin in de games en de gezelligheid met z'n vieren. Dus ik ben benieuwd of dit een leuke vlog wordt. We gaan het zien. Er zijn nog meer boys. We hebben yo, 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 yo. En we hebben ook moet Paddy. Paula Jogen met Paula Jogen. Max, Max. Hij moet andersom zijn. Hè? Ja, eigenlijk wel. Ik ben nou... De ene ging zwart gekregen, nu zijn alle drie wit. Volgens de meme is de rest allemaal zwart, maar eentje wit. Ja, dan moeten we dat veranderen. Wow. Waar zijn onze Suira-truien? Ja, goeie vraag. Ja, waar zijn onze Suira-truien? Deze is van de website afgehaald omdat er blijkt copyright op zit. Oeps! Copyright! Yo, ben je een illegaal in? What the frick? Maar hoezo? Heeft iemand anders jouw naam nee, ook? Nee, het is meer... ik heb mijn layout en logo en alles die ik eerder had gebruikt. Mijn layout mag ik nog wel gewoon gebruiken. Ja. Maar mijn logo die blijft op het shirt van print. Blijkbaar een dingetje op te zitten. Dus dat je er niks mee mag. Nou, dat kan kloppen. Volgens mij heeft toen ik door Myra iets had laten maken, toen zei ik van ja, kan ik er eigenlijk alles mee doen? Toen zei ze, je kan er heel veel mee doen, behalve merchandise, want daar zit ook een of andere regel op. Dus dat kan wel kloppen inderdaad. Vandaar ook dat nieuwe logo. Dat is wel even. Ja, dat is wel slim, want dan kan je gewoon inderdaad een ding mee maken. Ah, dat is wel vet. De logo is ook gewoon slick. De nieuwe logo is ook gewoon slick. Weet dat gewoon mee? Is gewoon een bepaalde vondel had gedownload. Eerst onderzoek gedaan van zit er iets zo achter, maar nee. Het zit er niet. En dan had ik gewoon een baasgat een veter overheen gezet van lichtblauw-ish naar roze-barzig-ish. Een klein beetje veranderen en dan, ladies and gentlemen, we got a logo! Fair use, baby, fair use! Always fair use. Sander wil wat screen time. Nou, Sander, doe eens een dansje. Doe de Mirror B dance. Nou. Santa! Goed, nog 4 uur en dan hebben we de game. Ik heb er zin in. Oh, ready lang. Yo guyings, nog een half uur. We hebben het bonnetje al en we gaan hem zo meteen ophalen. Peter is lekker aan het roken en Sander is er ook bij. Die zegt het verkeerd, hè? Hij is zijn longen aan het asfalteren. Ja, rooking, dat is, ja, dat making his lungs blacking. Ik heb wel echt zin. Als ik een kans heb, pak ik een kans. Dat snap ik. Sowieso heeft iedereen er zin in. Zeker. De hele crew stond al buiten. Over anderhalf uur gaan we live. Ik ben heel erg benieuwd naar wat er in die doos zit van jou. Ik ga dat zeker kijken. Dat moet je niet uit context nemen. Jawel, dat moet je zeker juist uit context wel, nemen. Juist wel. Klik dit jongens, klik dit. Dat kan nu ook op YouTube namelijk. Ja. Hier ergens. Dus, hier, wordt leuk. Hier. Dat klopt. Voor de kijkers is het geen seconde. Dus, is dat heel cool hè kijkers? Ik weet niet. Kijk die, al die sexy truitjes die ze aan hebben. Echt niet normaal. Yo, waar halen we die vandaan hè? We hebben hier 7 maal Pokémon. En dan is... Ja, dat gaat niet met één hand. Ja, ik help je. Zo. Elastiekje. Oké. Weet je wat dat is? Een teleurstelling. Teleurstelling. Engels leenwoord. Oké, gaan we. Eentje voor mij. Yes. Eentje voor Paddy. Yes. Eentje voor Milani. Yes. Eentje voor mij. Yes. Eentje voor Sandring. Ja, lekker. En eentje voor Paddy. En natuurlijk nog eentje voor Milani. Ja, maar in welke zit de shine? Oh, in deze twee? Ja, ik denk het wel. Ik heb er wel mee. Dat is welke heeft je huid gekocht? Daar zit Shiny in. Het is tijd. We zijn ongeveer een half uur voordat de stream gaat beginnen. Hebben jullie er zin in? Ja, zeker. Ja, dat is mooi. Zo, Betty zit op de achterkant te kijken. Ik ga ook eens even op de achterkant kijken.
Ik hou van een mooie wereld achterkant. Wacht. Het is letterlijk hetzelfde. Ja, maar ze zien alleen die figuurtjes zien er anders uit. Je hebt zeg maar het hoekje. Bij Scarlet zit de Psyduck. Of de Spyduck. Ja, maar af. kijk. Milan, je had het gezien. Heb je het gezegd op film? Nee. Maar die... hij zat te focussen op de achterkant. Maar alles is anders, hè? Want die, behalve het grote plaatje. Want de mannequins zijn ook anders. Nee hoor, de onderste zijn... Ja. Oh ja. Het is anders. Hetzelfde. Ja. Dus de stream setup staat er klaar met 4 van die stoelen. Nee, man, best hij is pro controller ondersteund. Ja, dat mag ik hopen, Paddy. Oh ja, die heb ik ook nog mee. Ja, anders was het van zeker. Dat was zeker een fatweetje. Goed, hebben we er een beetje zin in? Natuurlijk. Zeker, Ing. Mooi zo. Het duurt niet te lang, Ing, want we mogen al niet beginnen. Mogen we om 1 uur beginnen. Ik heb er ook veel zin in, ik hoop jullie ook. Zo, we zijn er. Het is vrijdag. We hebben een nacht opzetten. Ja, zeker wel. Zonder bijvoeglijk naamwoord. En de boys, die zitten er weer. Zeker, Ing. En hier zit een geluksvogel die al een shiny heeft. Ja. Hij zei dat ik de eerste zou worden, maar nee, hij heeft hem. Ja, ik ga hem even bijpakken. We gaan hem even laten zien. Kijk, daar is hij. De Mareep. Ja hoor, de shiny Mareep. Heel ziek. Ik kwam echt onverwachts. Echt shiny. Ja. Shiny. Ja, we hebben nog een hele tijd te gaan en de pack openings beginnen vanmiddag natuurlijk om 4 uur. Dus daar heb ik wel zin in. Dat wordt wel echt hype. Dat wordt heel vet. Zin om dat even te bekijken. Ja, dus stay tuned. Niet lekker. Helemaal lekker. Ish. Maar je ziet wel wat het is. Het is een Survivor, Galarian Stunfisk, Box of the Disaster, ja. Gligar. Nieuw. Gooby. Marwell. Je moet nooit met Slugma. Calmie, Slugma. Pipi. Clefairy. En Parasect. Oh! Lekker, clip dit jongens. Respect, look. Hey cuties. Welkom bij mij. ASMR stream. Iemand clip dit. Sandring, wat vind jij van de game tot nu toe? Nou goed, leuk. Gezellig. Ja. Duidelijke taal. Alleen, nou, ik vind sommige dingen vind ik een beetje... Een beetje raar hoe dat geregeld is, zeg maar. What? Dus shit als... Als dat shit echt heel erg laggy is en zo. Vind ik raar. Dat is niet aardig. Jij bedoelt... Wuk-trio. Ja. Ja, daar zijn Paddy... Nee, ik denk jij ook wel, toch? Ik vind hem ook wel lelijk, toch? Ja, lelijk. Ja, nou ja, wij drie zijn het er sowieso mee eens dat hij lelijk is. Ja, maar kijk, hij is lelijk, maar je ziet wel dat het Pokémon is. Nou, dat wel. Dan heb ik vrede mee. Ja. Kind of... Yo, we zijn nu over halverwege. We hebben inmiddels 32,5 uur erop zitten. Er is nog 28, of nou, nog 27,5 te gaan. Ik ben op dit moment samen met Sander, Paddy en Nando liggen op dit moment te slapen. Ja, we zijn lekker bezig. De chat is ook goed bezig op dit moment. Is Barry in de chat en ja, zo wisselen mensen elkaar zich een beetje af. We hebben nu eindelijk door, tenminste ik heb het net horen gekregen hoe je een beetje shiny hunt. Dus daar ga ik me vandaag een beetje vrolijk mee maken. En dan gaan we zien hoe ver we vandaag komen. Ik heb het in ieder geval nog steeds naar mijn zin. Oh. Ik denk dat het shiny is. Kan dat? Lekkering. Shiny Floette. Kiboom. Ja? Echt? Ja, zie je? Nog een bony man die je niet hebt. Oh, yo, hij is buff. Kijk die Alucho buff die is. Yo, die is naar de sportschool geweest. Ja, wat een lul, hè. Wat een lul.
We gaan hem niet buiten laten slapen, Milo. Ja, dat lijkt me een goed idee. Hier, kijk, en deze Pokémon heb ik nog nodig. En gaat hij erin? Ik hoop dat hij in één keer zit. Critical Capture, dat hoop ik ook. Dat hoop ik ook. Wow, dat is toch lief. Ik heb trouwens de voorevaluatie van... Ik ging maar uit. Naast een identieke shiny Spinda is dat de meest zeldzame shiny. Volgens mij wel, ja. See, Synesthesia Summary. Kan ik hem draaien? Oh, met Mark. Oh, zo Mark. Ja, hij is zo'n geheim Mark. Alleen, ik kan niet onder het kopje kijken. Jeet. Ja, maar alsnog. Wie krijgt geen guy? Deze ja, dat weet ik. Alleen de Pokémon Masters krijgen shinies. Nou, dan denk ik dus dat het daar niet aan ligt. Zeker in wel. Oh ja, nou, hoe ver ben jij met die Pokédex? Niet zo ver, dat hoeft ook niet als Pokémon Master. Jawel. Nee, fijn voor jullie support. Alleen maar haat, alleen maar jullie jaloezie. Hey, boeien, wat heb ik ermee te Ja, alweer battelen. Wat hebben al die mensen met mij? Laat hem. Oh nee, dit is een ander beeld. Ik vind niet echt hard in battelen. Nee, dat dacht ik wel niet. Nou, ze is wel zo'n oude oma, hè? Oh nee, zij niet. Oh. Een eikel. Oh, die. Een groene plukje. Nou, doe het normaal, Peggy. <Wat dan? laughs> Ik weet dat ik zo net zei, vergeet niet wat extra sound effects toe te voegen. Zo, de laatste 24 uur zijn ingegaan. Maar echt, jezus. Het gaat echt goed. Ik ben op dit moment even alleen met Nando, want Sander en Paddy die zijn op dit moment even broodjes halen. Ja, we zijn lekker met pack-openingen bezig. We hebben nog 22,5 uur te gaan, dus... Ja. Nou, het gaat wel lukken. Hoor, ja, denk ik ook. Maar ik heb goed geslapen, dus dit moet lukken. Ja, ik heb ook wel redelijk goed geslapen. Nou, dat is in ieder geval fijn. Ik denk dat we wat shinies nog gaan vangen. Ja. Het is wel wat rustiger. Een rustigere periode qua wat de mensen in de chat zijn. Maar ik hoop dat het vanavond weer beter wordt, wie weet. We zullen zien. Precies. Toxicroak. Professor Leventon. Inderdaad. Murkrow. Oeh, goeie. Belden. Beltoy. Sunkern. Vampy. Wallace. En Frost Steelstone, wat? Die ziet er wel ziek uit. Die ziet er wel uit alsof het iets zou moeten inderdaad. Kosten. Ik heb geen idee, maar het is een holo, dus dat gaat anders. Een holootje. Voor de mensen thuis, we zijn druk bezig met de één na laatste pack opening van de stream. En we zijn weer Silver Tempest aan het openen, dit keer de doos van Paddy. Ja. En ja, het gaat lekker. Paddy's doosje. Sandring, zeg even gedag tegen de vlogging. Doe even. Hello Hing Vlogging. Welkom Hing bij de amazing vlogging. We are opening a packing. De packing. Dat is ook een Engelse eenwording. De Engelse eenwording. De sfeer zit er nog goed in. Precies. Zeker, maar dat gaat ook tot het einde gebeuren. Let maar op. Nog 16 uur. Hier heb je een Nando in zijn natuurlijke habitat. Is dit mijn natuurlijke habitat? Ja, dit is kaarten sorteren. Nou, niet bepaald. Het is meer zo van... Proppen waar het nog kan. Ja. Kijk hoe we het mee kan sleuren. Precies. Paddy is hier de Elite 4 aan het doen en hij is nogal aan het winnen. We gaan naar de 4 dus, en dan de champion. Sander die is daar zeg maar net niet dood aan het gaan. Die is levens dingen aan het overdenken. Dingen die hij heeft gedaan. En we gaan zo meteen verder. We gaan de laatste 12 uur in. Of nou, eigenlijk, ja, de laatste 12 uur gaan we in. Nando, gaan we dit redden? Zeker in, ja, wij wel in. Maar dan morgenochtend zijn we wel een beetje zombie. Dus dan pakken we heel even een kort pitstopje. En dan eindigen we met z'n allen vier. Ja, dat is wel het vetste natuurlijk. Zeker. Dan heb je, steek je hand op omdat je vragen hebt of zo. Dus stel je, weet ik veel, een of andere domme vraag van wat je heeft uitgelegd. En dan reageert die docent. Jij mag dood. Volgende vraag. Het gaat ook lekker. Hallo
daring. De laatste 6 uur gaan bijna in en wij zijn moe. Heel moe. Wij willen graag naar bed. Maar we willen heel graag naar bedje toe. Want het kan niet, want er zijn slaapkoppen daar. Die slapen lang. Ja. Maar wij willen ook. In de daring. Moet ik nog even wachten. Verder zijn we shiny aan het hunten, tenminste ik, maar het wil niet echt lukken. Nando wordt wel een shiny deze avond. Ja. Dus het is toch een soort van een geslaagde avond. Een soort van wel. Ja. Verder weinig kijkers s'avonds, maar ja, dat is 's nachts, maar dat is op zich logisch. En ja, de laatste 6 uur die gaan in. Let's go. Going. We krijgen nu een berichtje van bijna de baas van Twitch. Je moet kiezen, Bang the Boys, We Like the Party of Ozone, The Grosser in Thai. Oeh, dat is een hele goede vraag. Ik denk dat ik voor de Bang the Boys ga. Ik ga ook voor de Bang the Boys. Lekker man. Yes. Dat is oprechte vraag die we krijgen. Ik weet niet of het nu een spiegelbeeld is, maar dat is oprechte vraag die we nu krijgen. Ja. Dus topping. What the fuck? Die ziet er echt niet uit. Hmm. Minecraft. Pokémon 1. Piepiepie. Oké, jongens. Scovillian. Beste Arceus, geef me alsjeblieft zo'n shiny. Fuck jou, Arceus. Laatste uur is ingegaan. Yes, he. Met de boys. Ja, zeker. Heen. We zijn fucking moe, maar dat maakt niet uit. We kunnen bijna slapen. Heen. Jullie werden ook gewoon alle twee op het laatste uur wakker. Echt net iets voor het laatste uur. Ja. Alsof het getimed was. Ja, dat was het. Stiekem was het ook zo. Ja, we hebben dat afgesproken met elkaar, toch? Ja. Ja, ja. Innerlijke klok was dat. Ja. Innerlijke klok. Ja, zeg het. Ik heb met iedereen samen geslapen, behalve met Milan. Ja, daar heb ik ook heel erg... Ik heb alleen nog in Sandy geslapen. Ja, freak. Zie je, dit is een groot probleem. We moeten nog een dagje lang door. Ja, het is... Dat ga ik echt niet doen. Nee. Alhoewel, ik denk dat Sandring niet naast mij wil gaan slapen. Nadat hij heeft gehoord hoeveel geluid ik maak. Als ik eerst even mag slapen. Maar het was nu was het echt erg. Ja, dat, je slaapt te kort. Eerlijk, je slaapt te kort. Was het zo'n Boema? Sibram Boema? Dat is echt erg. Ja, maar ja, Chappell. Nee, die zei ik niet keer. Dat is echt erg. Dat is wel. Dan moet ik aan denken. Kut. Goed. Ja. Ja. Laten we het laatste uurtje nog eventjes goed afsluiten met zijn shiny Sander. Ja, Sander. Ik wil mijn best wel doen. Sander. Helemaal in huis. Ja. Nee, maar Mila. Anders slaapt hij gewoon op de stoep voor jouw huis. Het is een perfect kussen, ik zweer het. Ervaring. Ervaring? Oké. Okay. Hij is zo'n stalker. Ervaring, dat is trouwens een Engels leenwoord. Oké, okay, dat is mijn punt om te gaan roken. Ja. Bij mijn buren. Je had op een knopje moeten drukken. Nog 1 minuut en 10 seconden, boys. Noot. Het gaat gebeuren. De tijd is aangebroken waar we al 60 uur op wachten. Weet je waar ik al 60 uur op wacht? Nou? Cedric die is shiny in vind. Nou. Dan kan je nog wel 60 uur wachten. Oef. Ik heb de meeste tijd en de minste shinies. Ja, dan ben je wel een loser boy. Ja, ik denk ook wel. De minste tijd. Je hebt nog 40 seconden om mee te doen. Je hebt Red Longhorn. 35 seconden, de laatste minuut, doe het! Je kan nog! Het kan je hebt nog een halve minuut! Kom op, Sandring, schiet ja, er ik nog ook in. Nog een halve minuut. Dat gaat me nooit lukken. One. Eternity later, ja echt hè. Jongens en meisjes, dames en heren, bedankt voor het kijken van 60 uur Scarlet en Violet. Het wordt tijd voor ons om te slapen, om het af te sluiten. Ik wil jullie bedanken voor het meedoen. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. En dan zien we jullie start. Stop bij je, wat zou ik zeggen? Start. Ja, dat had eigenlijk niet zo moeten staan. Bedankt voor het kijken van de stream. En dan zie ik graag de volgende stream weer en de volgende vlog weer. Adios. Amigos. Nee, flamigos. Flamigos. Doei.